Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Artimang, lukumang, anyungsu, fusaranan seipsa. De ini gadri, I foroisi, I actortuin, winsi ni café wis pdf ma masaranang. We barrio di we karif ko archi, de prespartori, sobu so baro di, Noord-Gomit Zuid, Oost-Gomit West, we barrio di en lek sabi. Miston janga mi one time brother. Bararot. Ja, maar zeg maar, volgens mij die tak des maar ordina trase persoonlijk, mi want tak de maar ordina coroni. De corona mat het mi dape. De bar de odi persoonlijk met tak de odi. Ja. Dan mi kan tak de sanama ordina trase. Mooi zo. Ala de man na trase. Mooi. De bar de odi en me accident tak hier no u haru bani isturu. Fuko arkideng prespar nyusu want tide tori def tak baga. Altijd tori def tak baga sargamba. Altijd jonsulai. Altijd. Omdat zij de mekan jonsulai, zorgo en voorkomt dat is mane wakananga fake news. Dati. E pori e trove kriolin ina watara. Penna na sasa ba yomu dringi en wasi. Ja. Dus ik begrijp, if je wasanga krioli stop beti. Dati. If je drink krioli ya bif kwa datara. Ja. En dat no kan. Nee. Maar ja, bisma de wakanga de sanat heeft trove nisma kri watara. Ja. En dat no kan. Ja, want je ziet toch een COVID tori toch maar zeggen. Juist. Je toch zelfs dat toch. Ja. Allemaal voor de eigen verhaal. De No, allemaal dat raar. Hè? Allemaal dat raar. De man no datara, de map sa datara. De dat raar. Isabu wan piste ba wan mambe waka kofi jompo. Datara koso. Data de man. Meteji. Datara koso. Amad be tek tight. Isabi be kan go change a top for dosu talk. De be chis wan sopo. Ibe chis sopo. A sopo dosu. De be chis. Da man be pot dat leki polite. Ja, ja, mi sabete. Ja toch. Datara koso. Ja. Dus a jersey. Allemaal dat raar. Allemaal tron datara. Malin wansani. Van gambo en met taking. Allemaal sabi fa asan mus do so dressing dringi toch? Ja. Maar te a COVID nak ding. Ja. Dat de longona echte datara. Dat is gewoon echt. Dus dat is nega datara koso. Nee, dus dat je begrijpt dat sefsa. Je arki buurman of je arki buurvrouw of je arka echte datara. Kim arja echt datara samen dat het teji. Maar er gaat na 220 jaar medische wetenschap bestaat. Isabi toch. Maar er gaat die libisma kennis. Ja. Fuka jep libisma. Sasa neuro. Altijd gado dape. Ina gado jep you. Zonder maar er gaat no de noti. Dat is ook. Sasa neuro koto. Isamango din duif. Gado en make de plantjes. Iya. De blatas zijn met pichi. Iya. Na gado make het toe. Na len de fado. Na gado. A sonde leti. Na masara gado ara. Dus dat is. Zo. Dat we verstaan dat no dat we sorry wan pisi. Ja. Fa a regering o seti wan dat we tak torif sociaal vangnet. Anga desan dat nanga fa a economia tori o waka. Want je bedoelt dat die o tayi bere. Dan je verstaan na sasa ba yo koromo. We verstaan dat sano gebeur. Yo firipje pini jasa isi bere. Dan chin say kram nari. Maar enough bada. No. Enough worries. Nee. Ik kan de rustig want a regering e potensani tapu spoor. Ja. Takulu kufa regering denki fuseta sanji na sasa ba yanga koromo. De regering heeft maatregelen aangekondigd om de economie van ons land weer gezond te maken. Maar belangrijker nog, hoe kunnen u en ik, mi nangayu, ervoor zorgen dat ons dagelijks leven daarop wordt aangepast? Dit is Sitwi Kondrebong, tv-magazine vanuit de studio van het ministerie van Financiën en Planning. Welkom bij het programma Sitwi Kondrebong, een programma van het ministerie van Financiën en Planning, waarin we zullen proberen om u zo omzichtig mogelijk te informeren over hoe we de economie van ons mooie land Suriname weer gezond kunnen maken. Maar alvorens we dat gaan doen, is het belangrijk dat een ieder weet wat het herstelplan precies inhoudt. Suriname is in financiële crisis.
Dat weten we en voelen we allemaal. Maar we begrijpen niet zo goed waarom, hoe het komt of hoe ernstig de situatie is. Maar vooral waarom het herstelplan onze redding kan zijn om de economie en de koers weer op spoor te krijgen. Daarom gaan we het nu heel duidelijk uitleggen, zodat iedereen het kan begrijpen en de juiste conclusies kan trekken. Het herstelplan Suriname simpel uitgelegd. Om onze economie weer gezond te maken, moeten de staatsinkomsten en uitgaven middels een herstelplan weer in balans worden gebracht. De overheid zal om te besparen moeten snoeien in subsidies op bijvoorbeeld stroom en water. De overheid weet dat door het afbouwen van subsidies sommige gezinnen minder geld zullen overhouden. Dus daarom is besloten de kwetsbare groepen die het al moeilijk hebben te ondersteunen. In het sociaal vangnet zijn maar liefst 13 maatregelen opgenomen die de financiële druk op het leven van elke dag zullen verlichten. Van verhoogde financiële bijstand aan senioren en personen met een beperking, ouders met kinderen tot gratis babyvoeding en schoolvervoer, subsidie voor de stroomrekening, koopkrachtversterking voor ambtenaren en belastingkortingen. Verschillende ministeries zullen betrokken zijn bij de uitvoering van dit super Surinaams sociaal vangnet. Als alle Surinamers hun schouders onder het herstelplan zetten, zullen we onze Sweetie samen gezond maken. Als Suriname de komende jaren al deze zaken op orde heeft, wacht onze kinderen een toekomst van hoop, vrede en gigantische economische groei. Dat doe chapis dati, dus dat we verstaan. Voeren uitleg no demoro. Nee. Dus aan algebra, aan puzzel, dat in verstaan. Je schene visie, dat je ziet dat alles maar jongwang, na sasa bayo, dus was je alles maar comfort in. Ja. Je verstaan. Dus je pide. Ja. Zo, dat die luku asan dati. Maar bra rut. Dus in feite, na kring hoe de bezige kring moeten uit de krater. Ja. Kon. Dus de regering en haar volk kon. Dat nou zo. Dat want ik in een man moest verliezen in medewerking. Zij sabi doen. Dus if je naar hogeschool, dan doe hogeschool sani. Ja. If je naar lage school, dan doe lage school sani. Maar je bent ook nodig. Altijd. Want look nou, adot wajiman. If a man ook pura doti. Dat is een probleem. Fa amoni mananga leerman odu. Ja, een probleem. Maar Jos, daarom is het dat je allemaal moest doen en tori, allemaal moet jepi. Kijk, eigenlijk, Theo, het is een pressie. Ja. Dan je tang si een buurman. Ja. Dan toe eigenlijk, je bent jongen in de tijd, toch? Je bent dan si een Japanese meneer. Nog steeds. Dan allemaal bij prani. Ja. Saba. Ja. Dan je bent leggen dat amang tama oost, dan maar je een pjuse saba. Maar dan moet je dat in de afhankelijk voor mij, moet je de tiki toe. De Franse revi. Nee. Dan wil je op zo'n situatie nee. Ama harwan eri gopura grong. Da foude as kotu be dat ten dat prikkeldraad. Dama are dama abra prikkeldraad dam. Da mite jama tak ma kap de tiche puru. Dama te mi nee. You abroim te dape. De ka soep de tiche dat agro. Dat is dat die. Dat na toch. Ama ji wan leesi on ya shutik saba. Dat tra leesi e prandi de seref abi. En dan apripo ik kan je wan tra buurman. Natuurlijk. Ik kan jama serefi bakken. Juist. Dus dat na a situatie no in een kondre. Ja. Je hebt een serefi. Som libanga o serefi. Ja. Je verstaan. Mek no wansman no kotrowe krioli in je watera. Ja. Voor zorgen collega uit dat in werk tegen Ja. en in doe disi. Want je begrijpt dat je asani a trainen lolo. Dus is op de trein bij Rijfosito. De ere jeep. Safri toch. Ta langa ta. Want in een wakti ta tek bidi vaart. Want step serfi no man tek moro. Dat je just one las watara visi. En dat no mag want we alas ma wafano. Ja. Oppositie, coalitie. Ja. Allemaal wafano. Alles er nama.
Ja, we moeten Allah tot Sernama. 1 keer komen. Allah Sernama wou nou. Juist. Oké. Zo. En dat je ziet dat die luku asan dati dan wana via IMF, dus asana serna regering, IMF, nanga afvolk. Ja. Na de 3 eenheid dat moest zetten asan kom. No want tarawam isabu want tarasan mora no. No. Next minute sap mora. Want te you set IMF a regering via bon. Me bedoel de man op dat karak politieke wil nanga desan dati. Want politieke wil moest dan wezen. Altijd. Altijd. Want wa man kan de tien wan ook dat de saptak e dat me pour vijf steng. Dat man wan werken mee dat je torpe de raplan. Nee. Dat no kan. Nee. God forbid. Ja. Je no kan doen dat. Dus dat je verstand taki dan ja wan beetje man. Maar de setatori nanga IMF van maar dat nee. A Kirokel. Ja. Ja, mi vergita niet even. Meneer Eckers. Of course, juist. Zo. Na man dat je move a fesi. Je sabi toch, want verleden president, bijna een bloemel de president bij een jaman. Van mij make huiswerk. Ja. En dan man lukutak mina disi of mina dati. En mij lukutak mina sarana man. En mi jep serna. Mim jep sarana. Dus dat is. Je verstaan. En dan, aan mij die atorif IMF, dat kon volk aan man zo. Ja. Terwijl de maatregelen van het herstelplan worden uitgevoerd of in uitvoering zijn, volgt er nog een traject om te komen tot een definitieve overeenkomst tussen Suriname en het Internationaal Monetair Fonds, IMF. Het maakt veel en verschillende reacties los binnen de samenleving, maar belangrijker nog, wat is het IMF precies? En zijn er ook goede verhalen over een samenwerking met het IMF? Nou, vandaag horen we het van Karel Ekhorst. Hij is de onderhandelaar met het IMF en de Wereldbank. Maar ook Winston Ramotarsing, de voorzitter van de Vereniging van Economisten in Suriname, aan het woord. Het IMF is een internationale organisatie, eigenlijk een internationale financiële organisatie, onder de grote paraplu van de VN, die in feite het financieel verkeer, het internationaal financieel verkeer helpt bevorderen. Het IMF helpt ook bevorderen internationale handel, maar vooral internationale stabiliteit. En levert ook een bijdrage aan het reduceren van armoede en het bevorderen van economische groei. Het IMF, zoals ik het al eerder zeg, bestaat uit 190 landen. Het zijn allemaal landen die eigenlijk eigenaar zijn van het IMF. En Suriname is een van die landen. En binnen het kader van lidmaatschap van het IMF komt Suriname dan ook in aanmerking voor alle zaken die het IMF binnen haar programma heeft, dat ze ter beschikking stelt voor landen, om landen te ondersteunen, komt Suriname dan zeker ook in aanmerking daarvoor. En er zijn dan voorbeelden van landen waar een IMF-programma relatief succesvol is geweest. Ik zal 2 landen noemen die een beetje op Suriname lijken, namelijk Jamaica en Barbados. En in de case van Jamaica en ook Barbados is er nieuw en sterk leiderschap opgestaan en heeft samen met het IMF getracht om beide economieën weer op spoor te brengen. Dus het is eigenlijk een gedeeld succes. Het is niet alleen een succes van het IMF-programma, omdat dat programma op zich niet alleen dat succes kan bewerkstelligen. Het zal ook intern binnenlands macro-economische en andersoortige beleid moeten zijn. Dat gaat zorgen voor dat succes. En dat is zichtbaar in Jamaica. Ze zijn nog niet helemaal uit dat programma, maar de eerste vooruitzichten, de eerste tekenen laten zien dat die economie al sterk op het juiste pad is. Hetzelfde gaat gebeuren met Barbados. Ook daar zie je een stukje succes. Maar ik herhaal, het staat en valt met sterk binnenlands nationaal leiderschap. De meerderheid van de landen in de wereld zijn wel eens een keertje op de stoep van IMF beland. Maar ik noem
om het kort te houden. Het laatste voorbeeld, en ik noem het een succes, is Barbados. Barbados heeft in 2018, is er een mevrouw Motley is aan de macht gekomen en ze heeft de schuld overgenomen van 168%. Bijna vergelijkbaar met Suriname. En ze hebben een deal gemaakt, ze hebben een goed programma gemaakt. Binnen 3 maanden hadden ze een 4 jaar recovery program, BERT heet het. En ze zijn nu al op 2,5 jaar. En ze halen elke evaluatie, halfjaarlijks, halen ze hun kwantitatieve target. Ze zijn op schema. Omdat ze daar politieke daadkracht hebben. Mevrouw Motley maakt een deal met de vakbeweging, et cetera. En het bedrijfsleven. En ze voeren het stipt uit. Uno aan devalueren money toch, uno aan pina, dat kon leveren offer. Zo, dat doe je redditie. Maar sang, ja, een organisatie binnen een regering. De man van noodlijn. Vasan dat te werken. Maar de man zei, het probleem die na kondre, wateroverlast. Wateroverlast, COVID-probleem. Ja. Maar suma balenen dat je. Ano meneer Dijkstiel. Ja, maar sar Dijkstiel coördineren santape. Ja. Zo, na bureau eenheid. Bureau eenheid, ja. Bureau eenheid. De man dat hij wakago e parati pa, maar fa pakket san dat e parati. A pakket parati dat hij maser gabo. En a pakket sang de vorige regering bedoel. Want dat a pakket dat hij, bede gewoon is dan oso. Ja. Toch? Je gaat het pakket, trouwens zeer pakket. Ja. Ik graag het in Euroko, je nyang. In afdo noti. A pakket disi, en a pakket leka trouwens. Nee, dis na no to. No to. Leka tak no to de. In a kondre, de regering de verplicht voor je a volk zat de in no to. Dus je hebt de landbouwers, kies wateroverlast, schade sani. Dus nana sasaba jokoromo. Dus asan no de aan partij gebonden. Nee. Je hebt als een volk, je hebt de no to. Sasan Euroko. Ja, maar je ziet ook toe, tapa foto, pe de man esani. Je ziet dat na ala sotu suma ego, na de sernama ego teki. Na tati to. Suma etisi. Sasan ego. Want asan ano de taki ego steki vinger op. Nee. Isap fosi na skoro. De lomsu skoro be de frater skoro. Aso be kar de skoro, de frater skoro. Dan nya lansi goro be prati nya tok te brekteng. To afihoro. Ja, misabi. Isabi to. De got napu, if ino be comforta pa anyan karta. Isabi de got napu de opoi finga lok tu. Oh ja. Isabi to. Ano dati. Nee. Disna if ya rechta tapuf chiseng. Ja. De chisi. De mai charen go ta oso ji. Ja ta oso. Ta oso de mai cha konji. I verstaan. De man registreerbaar adres alasani en te de man want de man begin na coroni. Ja. Samen begreep corona de man begin. Ja. Dat de RR en de DR. Ja. Want RR, na ma gebied, ama sap suma, ama resort, ama sabi. A DR van district. Yes. Ama sap precies. Die de man ga corona toe, dat de man prati, dat de man ziet dat kan gebeuren. Dat a DR man mis gambo, ano G gambo. Ja. Hier toch? Ja. En gambo de no toe. Ja. Dan de man eenheid, bureau eenheid. Springen indirect dat jaren, oké, nee, amanan moest ook toe in. Damai chisi. Damai kisi. Dus in afgang wan prasoro of wan fraga fugo teken. Fraga? Nee. Nee. Dan gaan ze naar fraga hem go. If je ganga ser dan fraga da ya wa rempel ser na man. Dat is man. Maar no kan gwan partij fraga no. Partij asan dat no dena ser na man etisi di abinotu. Etisa pakket. En je shita pa foto. Tak na la sotu sma dape. Je verstaan. A regering die zie, nou een senang regering. Juist. A mij bemoei na een senang man. Alla sansa regering die ze doe, die a senang man. En me begrijp maar ze gambo. Aantal pakketten zijn man o die landelijk. Ja. Na taktek dusura. Anoy boy. A taktek dusung. Anoy malakheid meneer. Ano chipje sani. Ja. Ik raad het ook. Na echte sani. En ze me begrijp. Dus wakti. Chow chap neem ik dape. Vaya met chow chap. Dus baka finga. Ano de. Ano de. Nee, ano de. Dus als zij chisi om sharing. If ya no to. Daar maar sana no to. If ya no to, ino kan sera santo. Dus we waarschuwen voor president. Ja. Taki. If you na no to sma, you na mofina. Ja. Je verstaan. Dat die chisi
een pakket de bestemd die jou. Natuurlijk. Na fi kanyang. Maar een sayudi. pakketje kies Nou, maar wat, gambo. man. Een pakket voor toen, voor Ja. fossi. Maar begis 20. Ja, Dan maak ik gewoon, dan maak ik 19. ja. Dan maak die brede. Daarom ik de mijn Bartaka san nego toch. Ade man ade bari. Ja. Dat kan ego. Ja, Maar toch. volk zei je no je luku ta film je go de man je ga de man je gide man maar dat meneer mi briti volk. Ja. Maar dat maak isa pakket wang. Ja. Maar fossi. Ja. Wama begis a 20. Ja. Toch? Da mij Sergi Suma wani. Dat is. Dus amman die hem kiezen schreef no kiezen. Netjisi. Is je een pakket fossi? No, is je een pakket fossi? Mitum no shia. No jara. Mi buurman schreef sang. Jere Mi fe. buurman schreef sang. Na ben zo breed. Ja. Nooit is een pakket. Jere da. Jere toch? Nee, maar dat die asan be pratanga politieke scheidslijn. Dat was iets anders, ja. Isabi toch? Ja, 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 Want ja. dat- En dat no kan. Nee. Want nee. we nog kan praten, is pleit afvolgen. Ja, ja. Dat we nog mag Maar je doen. begrijpt dat je alle de ministeries zou ook mee. Ano tak wan part, zo heb ik dat een partij we ook in tapu. Ja. No na minister van Sociale Zaken, ministerie van Sociale Zaken. Ja. Dina Sani. Ja. Alle de man volkshuisvesting Dina Sani. Financiën. Financiën Dina Sani. Ja. Isabi toch? Alle de man bureau ontwikkeling en de wanati. Alles aan Ja, die. alla de man de. Ira toch? Dus aan tak wan partij. Dus dat wan allemaal taki- Dina Sani. A regering pote e de kawa. Defensie serf Dina. Ja toch? De militaire. Ja. De man Ja, maar jepi jepi. prati. Ja, toch? De Vooral man dat sam gwa fara binnenland Ja, toch? toch? Ja, toch? Want dat de man sabi toch? Mooi zo. Dus alle de to dat ding. Zo. En als aan waka. Zo. Dus dat die afkora lai safri. Maar wansan sabi. Ja. Dat te tiro wan kondere. Dat im sak taki, vertrouwen toch, Ja. lees we taki, Ja. dat moest de. En naar buiten toe, Ja. de mannen wanneer taki, je na doorvoerland voor drugs naar de santi. Van wat gaan het door dat hier? Hier no. President leg uit dat hier no. Mi ook tegen alle de illegale drugsporen. Ja, Omdat die hier no. Iedereen bezig gaan buitenland jaren. ja toch? En toen wij kon investeren in Yukondre. Juist. Dat de Fromusandis de. Ama no konto, Ama no konto. ama freta ke money kan go from nanga blaka money nanga de san Ja, dati. toch. Dus ama, dus na zerf san va crioling. Ja. Dus, Ik zei dat hier. en de man boek een mooi succes. Ja, ja, ja. Want Samili is na nieuws, dan nationaal, dus de veiligheidsdiensten, Ja. in samenwerking naar het buitenland, Ja. dat de man 400 zoveel kilo, 490. 490 Kilo. aan hun mannelijkheid. Met ja. de GO. Alla de door dat die. De man tackle de man. Dus Ja, dan hoor. no. Mm. If ino do ator dat ino tackle de man, dat or dis guadoro si kondere. Allo de man senengwe. Dat ide bezig Onderhandel. is het internationaal, IDB, IMF, Ja. Wereldbank, anga de bondholders. Ja. Isabi toch? Dat de man tak tang. Maar je exporteert drugs. Dan heb je toch een probleem. Ano een probleem, maar boebi probleem ja. Mbaka batu Wat ba. boebi probleem ja bi. Jere de man tak Bobby, afoma. Maar toen ze bidje wa chirip chiara. Dus dat is. Sabu serefi. Dus alla de door dat is. Zo. En Santoki. Je bedoelt la president. A president dat bij de school toe. Ja, Dat dat we de meneer aan toch. Dat me bedoelt toch? Respect, Ja. commissaris. Ja, dat bij de minister voor Ja. justitie. Ja. Altijd allemaal bij een bepaalde organisatie. De Dorosi Dorosi, orga. Maar ben de voorzitter van de BG orga Ja, dat toch, dus toch. je begrijpt, no. De lijn de. Ja, no, maar president. Ja, Dat allemaal komen terug in het tori. 100%. Je begrijpt dat. Nu leg je uit, toch? Ja. Dus in Luku, bij de school toe, dan maar een minister, no maar een president. Dus dat want dat wie samen dona futufa bergi. Ama sap seipsa na top. Amasap alasan saipsa, brother. Bueno. Alasan saipsa, meteji. Ala de torso masargambo. 100% meteji. Dus je begrijpt. En na succes stap succes. Ja, ja. Maar wansan me beji fa presidentie. Desma die is suku fuko prani sap waswasi na ondera sapati ya bonfare gerem waarschuw de mek denkba. Want ja wang God or God forbid. Aman dati yere isabasan di de mai kara bongara. If you throw it, you put one pot up fire, you throw it, na pepper, popcorn. Maar leg uit. Ze zo leg uit. Maar ik wil een assemblee. Het valt mij niet goed, Jere ja zo. Amai tak san los en vast.
Maar mijn frigiti takabe de minister toe. Die Udube Gwe Nof. Heeft hij ingegrepen. Nooit. Nooit. Maar wie wil leggen was dat uit, maar zeggen, ik moet ook boem. Alle de mensen die bij de regering toen, Ja. toch? Die leggen uit nu, Ja. toch? Ja. Als je legt tegen mannen die in de regering, of Ja. de mannen de minister moro, dan weten ze het beter. Maar ik heb samen denk van wat man dat die. Volgens mij innerlijk amabe abwan wens. Zo Dat toch? een regering samenstellen op hem deso. Dat pe in memde. Maar nee, in dus, hij verstaan me. Maar na nee verstaan. Een regering samenstellen, want je ziet alles aan samen doen. Ik kon overeen naar een oppositie doen. Ja, Denk aan Tori Braro. ja. Dus in feite, amabe sa want graag want er een regering samenstelling. Ja, Ja toch? maar dat is het probleem. Dat trubo wat rabode, dat was het. Flink vissen vangen. Ja. Maar er gaan we Maar dat ubo verzuip. Ubo dede. Ubo dede in a kino. Ja. Je Ibo verstaan. dede ramoteji. Dus na dati en dan meneer Ate Borong. Alectino die woman play toch? Isabi toch? Ja. Maar is daar CC asabe moro. Asabe moro. Maar karakter geen EG vereniging. Ja, no? Maar dat is zo. Dat is zo volgens mij. Je verstaan. Ja. Dus maar we tanta katori. Moest dat Maar katori. wansani apripo. Wansani no me frigiti. Ja. Unana sasa bayanga kromo we wato serefi. Musabi astrom tori. Ja. Brarut. Waftakin ala programma. Iya want je i worko da peto. Ja, Dus worko i dape. sapfa sane waka. Bisa fasa ne waka. Jimmy tori. Maar we moesten kan ala de bigisma, want UNO legt de bigisma uit. Wa biji smart. We legden uit. Ja. Omdat in de zuinig aan stroom, Ja. nogmaals, kijk, voorzie je ziet dat je begasma also 11 euro, manting. Veiligheid. Ja. Dus let op dat wat dat hij, loop dat dat hij. Ook toen was aan Samuel tijdens ma en de man let op dat wat dat hij. Look one ijskassie, one vriezer, Ja. en one rubber toch? Ja. Doro. Ja. If a rubber dat drie, dat our opening, a ijskassie, o draai moro lang. Wakti. Je begrijpt toch? Wacht even. Ik draai moro lang, a koru lucht, ik weet, waardoor je pai moro stroom. Dus alle de chimpjes aan dat die, check. Via je pai minder stroom. We wamaf EBS besormi wansan. Amata ki te kwa trichi kholu. Papira. Ai. Da pa rubber de to. Ai. Da je soeteng efai psa. Dat wanta ki kase lechi. Dus dat nou een marchi. Ja. Zij kan doen je trusa trichi kholu. Oh, Want ja, a dan- stevie dan- toch. sorry. Ja. Oké. A stevie toch. Dus want a rubber abu een magneet toch. Dus aan mijn plakori. Ja. Dus if a kholu epsa. De kase lechi. Ja. Dan goes look carcool technicus kom. Ja, want in de meeste gevallen, dat je ziet dat likser namang, ibu nang een buurman, ibu nang een overbuurman. Ja. Dat je dat buurman, ijskas if you, nang na schrijf ijskas, schrijf merk. Schrijf merk. Maar af dit zo dat die buurman, Ja. nee lechi toch? Nee. Maar dat je dat buurman, dat om je pa stroom, Zo. dan maak dat 100 gulu. Dan meer pa 200 gulu. Dat vaak kan. Ah, Maar dat in kan. onderzoek zijn dat die. Juist. Check, ijskas, even maar boom. Natuurlijk, in de dit apparaat ook toe, want kan de buurman op een waterkoker toe, dus dat die. Ja. Maar je gebruikt een is one moon. Maar Maar je- je gebruikt alle die. Ja, Ja, verschil maar. Het deed je bedoel. Juist. Want ja, zoals maar het deed je drink koffie toch. Ja toch? En sana sani. Dan een probleem dat ik ba. Ja, toch. Dus je moet rekenen. Ja, ik hoor ik aan dat. Dus die matigheid is geboden. Ja. Belangrijk Is dat is, beter? nogmaals, familieman, lukumang, check atori, ifaya, keer op tijd, no let sani sang ikasiete. Want bepaalde mij begin leti vanaf 5 uur bagan na. No man, Is dat kapatu beter? ba. Ah man. Alleen koos dat doen misschien zo. Ja, dat Je je begin begin. leti. Terwijl je vis dat balkon je shiga door Je zegt het ook. Vrij, Dus alle vrij. dingen zijn dat die omluku, want EBS, belangrijk, EBS moet een meter daarbij. En een Ja. meter registreer. Dus Theo go naar EBS. Dan moet hij dat tegen meterstand komen, op basis van meterstand. Dan moet check die. If blijkt dat als een boom, dan moet je corrigeren direct. Dat is Ja. Zo. En daarom met mi etaki. Want dat is me shama. Amadorai. Zo. Mi etaki. Hier afaya, fosa afaya chiri. Dat is. Dus sabi serefi,
Je moet gaan budgetteren. Je verstand. Dan een meaning, dan masara dignity, masara gambo. En no vergeti, Dennis. Troesjani na grond pranuansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De het nap lekwan jaja sarana man, lekwan jaja sarana uma. Met ako grantani te wantralis baka. Ja, maar zeg maar voor smitapu, me beloopt dat kasansi en die demo takke, want messi sepsa, no troe doti tap straat, want messi hotel lompsa, ama teka kup troe dat drosi, inom troeng, want messi no de ma een probleem, verstoppingen lei, alles wat probleem de grafmachine, graf dat is wel kup dape, dus nogmaals, vanuit het programma die we ook no troe doti tap you senangrong, met dat grantangi. Te wantralisi, do denen baka. Sabi serefi, herstelplan, dat moest hij bakijden. Dus te de opo, ik kaparasi. Zo herstelplan in praxeri fuka je po serefi. Zo moet ik mijn meterstand dus opmeten. Oh, dan moet ik een meterstand nu. Hoe kunt u zelf handig uw stroomverbruik berekenen? Op maandbasis neemt u de meterstand op bij maand 1. Ga de volgende maand rond dezelfde dag en tijd het verbruik na. Verbruik maand 2 min verbruik maand 1 is uw maandverbruik. Op dagbasis neemt u de meterstand op bijvoorbeeld donderdag. Ga de volgende dag, vrijdag, rond dezelfde tijd en het verbruik na. Verbruik vrijdag min verbruik donderdag is dan uw dagverbruik. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up.